Hooglustigheid. Als je nog heel even mee of voor u kijkt, dat zonder twee geweldige pakjes, twee prachtige maskers, gouden sterren op de kop. Nee, John, ik bedoel niet, nee, maar eens even schuiven. Ja, het is de eerste tussenin, maar alleen, kom. Dan krijg je ook nog wel een puntpinnetje van ons straks. Nu nog niet. Je ziet daar zo'n twee geweldige piero's, de maskers van de vastelavond. Jota staat daar al 11 jaar hij op de Vriendhof Hooglustigheid. En ik weet dat je geen hoe er een toren zou willen komen om hun alle twee nog even gauw een onderscheiding te geven. Dat gaat niet Hooglustigheid, want de letter staat daar niet. Daarom vraag ik aan Karel of die namens u, die lange die daar staat, de huishouder van de Kemeleers wilt geven. En die kleine die daar staat, het is juist niet een snap Hooglustigheid. Die kleine die daar staat, de goedhouder van de Kemeleers, voorzien toch bijna klaar. En de optocht is afgelopen, dus dat kan wel even ertussendoor. Frits, wie is het met het goot, jong? Ligt het opgeslagen? Toppen, ja. Dat dacht ik, dat dacht ik. Mag ik u verzoeken, want ook de lui van de hekkenploeg, die willen toch ook geren, je werk afmaken en dadelijk je glaasje weer onderdrinken. Dus dan schiet mij verzoeken hier in Kemeleers. En bedankt voor de gesten om de Jota's. Ik wens u een zalige vastenavond. Goed door, volgens Richard de 62e. Geniet ervan en amuseert u nog een hoop. Vastenavond samen. Dank u wel en een magnifieke, bonte steuren in de 12 in de streep. En een hooglustigheid die genoten heeft. Een prinses, kom eens even de meestond, prinsesje, die ervan genoten heeft. Voor danken iedereen, voor danken op de leuk die toegenoemd hebben op deze optocht. Voor danken TV Maastricht, voor danken de trekkers die ervoor gezorgd hebben. Voor danken alle vrijwilligers.